Je kon ook stemmen voor een nieuwe gemeentenaam. Ja. Heb je dat gedaan? Ja. Je kon kiezen uit 3 mogelijkheden. Dokkumerlaan, Ia Lauwerslaan en Noord-Friesland. Welke van die 3 heeft je voorkeur? Ik heb Noord-Friesland gekozen. Mijn voorkeur had Dokkumerlaan. Nou, ik woon niet in de desbetreffende gemeente om te stemmen, maar als ik zou moeten kiezen, dan zou ik kiezen voor Noordoost-Friesland. Dokkumerlaan. Noord-Friesland. Dokkumerland. Maar ik vond ze geen van 3 mooi. Maar ik vond Noordoost-Friesland, ja, ik vond het dekte de lading het beste als je al die gemeentes ziet. Dokkumerlaan. Waarom? Omdat ik Dokkumerland heel erg centraal vond. Ik vond Dokkumerlaan, dat richt zich heel erg op Dokkum. Dus ja, daar hebben die andere gemeentes weer minder mee. En Lauwerslaan, dan denk ik, ja, dat is je toch wel een stukje vandaan. Zeker als je Verwerverdeel erbij betrekt. Verwetterdeel en Dongeradeel en Dokkum, het is je Noord-Friesland. Ik kom uit Dokkum. Waarom? Omdat ik dat onthouden kan. Dat is Dokkum. Logisch. Gewoon zaken moet regelen, dat het prettig is om een duidelijke naam ook te hebben. Als het over Dokkum gaat, de omgeving Dokkum. Blij mee? Daar was ik wel blij mee, maar ik was ook niet boos geweest als het iets anders was geweest. Had ik al het vermoeden, maar ja, prima. Ja, ik vind het prima naam verder, maar een beetje moeilijk. Waarom? Hoezo moeilijk? Noord-Oost-Friesland, ik zou niet weten hoe ik het moet schrijven. Nou, dat hoort hier bij de 3 gemeenten. Nou, vind ik lang zo mooi niet. Waarom niet? Nou, Oostergouw heet ook wat zo, die heet ook Noordoost-Friesland. Nou, kon er van de week stemmen over de nieuwe gemeentenaam. Hij je daar een meidien? Ja, heb ik er mooi in. En welke naam hij ook kiezen? Noordoost-Friesland. Ik had gemeente I en Lauwerslaan. Dokkumerlaan. Noord-Friesland. Ik ga kozen voor gemeente Noordoost-Friesland. En hier je dan een bepaald doel bij? Nou ja, ik vind op zich, omdat er meerdere gemeentes meedienen, ik allemaal aan, zei ik. Ik dacht, dan is het leuker als je gewoon Noordoost-Friesland gaat in plaats van Dokkumerlaan of Lauwerslaan. Dat het eigenlijk niet zo te staan met de meerdere gemeentes dan, zeg maar. Nou, Dokkum is wel vrij bekend. Dat denk ik dat eigenlijk. Dan denk ik, weet als het verder in het land misschien echt wat beter. Het boeit ons niet. Jullie zeggen het boeit ons niet. Nee. Maar weten jullie ondertussen wel welke naam het geworden is? Nee, ook niet. Nee. Nou, dat boeit ons niet. Van de morgen heeft het onthuld, met een spektakel in Dokkum. En het is Noord-Friesland. Toch wel, maar ja, dat lag een beetje voor de hand. Nou, ik vind het leuk. Ja, ik vind het wel mooi namen. Nou. Het mag maar even wennen, denk ik, maar goed. Nou, dan hebben we dus een goede serie. Ja, het was een overweldigende meerderheid. Meer dan 15.000 stemmen waren er voor die gemeentenamen. Ja. Wat vind je ervan, van zo'n namen? Nou, ik vind dat die namen dus het meeste zien door het omgeving dat bij je dus direct in Wendy. En Dokkumerlaan is mooi, maar dat vind ik wel wat geconcentreerd op Dokkum. En Noord-Friesland pakt volgens mij de hele lading. Verrassend dichtbij. RTV